Hoe ziet dat plan eruit? Nou, eigenlijk heel kort. We gingen, komt plat op neer, we gingen langs de deskundigen en zeiden wat moet er gebeuren. En normaal als je in Nederland 5 deskundigen vraagt, heb je 15 meningen. Hier kwamen 4 punten eruit rollen. En 1 was grote aaneengesloten gebieden, van 1000 hectare ongeveer, waarvan een deel plasdras, dat is heel nat, waar die volwassen gutto's worm uit de grond kunnen halen. 2, aangepast waterpeil, hoger, het moet nat zijn. Zeker in een bepaald deel van het jaar, het voorjaar. 3, het moet heel zwaar agrarisch beheer zijn. En dat betekent dat je, nou, je ziet uit die beelden, zag je net ook, het moet kruidenrijk grasland zijn. Dus normaal gras, rijgras, wat de meeste gras in Nederland is, dat is heel voedzaam voor de koeien, dat is prima. Maar daar kunnen, dat is heel hard, daar kunnen die kleine kuikens, die kunnen daar niet in ronddouwen. En bovendien, die kuikens, dat is heel mal, dat leerde ik ook allemaal bij. Maar vogeltjes, die zie je altijd, die worden gevoed door de ouders. Niet met die weidevogels, die moeten meteen insecties oppikken, kleine insectjes. Ja. En dan heb je kruidenrijk gras, dan je ziet ze lopen. En als ze niet kunnen schuilen en er zitten geen insecten, dan is het einde oefening. U zei zelfs dit weekend in de krant dat rijgras een moordaanslag op de gutto is. Vriendelijk uitgedrukt, ja. Vriendelijk uit. Ja, nou, het is niet dat het een bewuste moord is, dat is natuurlijk onzin. Maar het is wel, als je het gaat kijken van de aantallen. Kijk, de gutto legt 4 eieren in een nest. En als nou van 2 nesten 1 ei uitvliegt, dan blijft die in stand, het pijl. Dus je moet er gaan 7 van die eieren. Er gebeurt niks meer. Die gaan dus einde oefening. Nou, ja. Dus het is, moet heel haalbaar zijn om van als je 1,1 ei uitvliegt, om het zo maar eens te zeggen, dan groeit dit aantal vrij rap. Dus dat moet heel haalbaar zijn. Maar dan moet er wel wat gebeuren. Nou, dat vraagt enorm veel van die boeren. 4 duidelijke punten. Het 4e punt is trouwens volgens mij het tegenhouden van wolven. Predatiebeheer, dat je zegt. Wolven ook. Ik weet niet of die van de wolf is niet zo'n groot probleem. Maar de vossen, marters, wilde katten, buizen. Die moet je allemaal tegenhouden. Op zijn minst op afstand houden.